Welkom bij Moelen met Pelt. Immer op zoek naar parkstatters die het te melden rond. En kijk nou bij jij zie je Verenice. Wat leuk om jou hier te zien. Ja, leuk man. Ik heb jou altijd al eens van alles willen vragen. Zullen we eens even erbij gaan zitten? Ja, hartstikke goed. Gaan we doen. Wat wil je drinken? Een cola. Colaatje? Ja. Pascal, heb je een cola? Ik heb het Oké. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Verenice Hermans. Ja, correct. Wat een speciale naam, Verenice. Hoe kom je daaraan? Ja, gegeven door mijn moeder. Hè. Die heeft waarschijnlijk maanden de tijd gehad om goed te beroeden op een mooie oké. naam. Ja. Hij zat niet in de familie of zo? Nee, dat is wel een hele, dat is wel een hele bijzondere naam. Geboren en getogen Brunsumse. Ja, Want in hart en nieren. we zijn hier in Brunsum, hè, Ja. de parel van de Mijnstreek. Ja. En jij bent een echt Brunsums meisje. Ja, een echt Brunsums meisje. Ja. Van klein tot groot en tot heden natuurlijk woon ik in Brunsum, ja. Ja, en ik geloof ook niet dat je van plan bent om hier weg te gaan. Nee, Brunsum draagt mijn hart, dus nee. Ja. Hey, je bent op een gegeven moment na je school, wat iedere Nederlander doet, ben je in het onderwijs beland. Dus je bent eigenlijk een beetje bij de bron gebleven. Hoezo dat zo? Ja, als ik dat ga vertellen, nee, maar ik ga je meenemen. Ik was, toen ik jonger was als kind, op de middelbare school, moet ik eerlijk bekennen, was ik niet de meest favoriete leerling die je zou willen hebben. En dat zat er meer in het feit van, ja, lesstof was allemaal hetzelfde. Hè? Als je 7 bladzijden naar voren bladert, kon je als leerling ook zien wat daar stond. Ja, als ik iets vervelend vond, dan was het dat wel. Het was allemaal zo voorspelbaar. En ik had ergens ooit de illusie, maar ook de ambitie wel. Ik dacht, nou, ooit op een dag ga ik in dat onderwijs staan en dan ga ik het anders doen. Ja, dat kan ik beter. Beter niet, want dat kun je nooit zeggen. Hè? Onderwijs maak je echt met elkaar. En je doet dat echt voor de kinderen die je voor je hebt zitten. Maar dat het anders zou mogen zijn, ja, dat zou ik wel willen. Maar heb je ook echt voor de klas gestaan? Of ben je... Ja, ik heb voor de klas gestaan in het VO. Ik heb lesgegeven aan de Open Universiteit. En daarnaast heel veel grote projecten gedraaid, zowel in Nederland of in het Caribisch gebied. Suriname nog. Daar waar het gaat over onderwijsontwikkeling of onderwijs en ICT samen. Ja. Daar heeft een normaal mens denk ik al een paar decennia voor nodig om dat te doen. Maar dat heb je toch allemaal redelijk snel. Ja, ik ben zo iemand, als mijn hart ergens harder van gaat kloppen, dan ga ik het gewoon proberen. En dan zie ik wel of het gaat lukken. Ja, en dan kom je vanuit het onderwijs terecht in de politiek. Het is niet zo, het komt natuurlijk wel vaker voor dat onderwijsmensen in de politiek terechtkomen, maar er moet wel een speciale drive zitten om dat te doen. Nou, zal ik je daar wat over verklappen? Mijn moeder die belde me een keer toen ik op vakantie zat. Zij had een vriendin met een eigen lijst en ze zocht mensen. En toen zei ze, ja Veer, ik bel je even om wel in ieder geval mee te delen dat ik je op de lijst bij haar heb gezet. Oh. Nou, en zo is mijn politieke carrière ooit begonnen. Maar dat heeft dan toch op een gegeven moment heeft je dat gepakt? Ja, zeker. Want je had de commissies burgerzaken, hè? Daar komt onderwijs naar voren, daar komt alles over het sociaal domein. Want dat was zeg maar toen als commissielid waar ik echt mijn hart... Het sociaal domein, die term moet je misschien even uitleggen. Ja, sociaal domein gaat eigenlijk over, wat doen we voor burgers? Hoe kan het beter voor burgers? Het kan dan gaan over armoede of over hulp bij het huishouden of zorg die nodig is van begeleiding of hulp. Voor jeugd, dat zit eigenlijk allemaal samen. En dat kwam dus in die commissie allemaal naar voren. Okay, en daar is eigenlijk zeg maar dat politieke hart getriggerd. Dat ik dacht, maar misschien kun je hier op dit vlak toch het verschil maken. Ja. En niet alleen, want ik ben nooit zo van alleen. Ja. Ik geloof echt in de kracht van samenwerken. En je bent dus op een gegeven moment in de gemeenteraad gekozen? Ik ben gekozen als gemeenteraadslid, maar toen kwamen de coalitieonderhandelingen. En daar hebben we een hele tijd over gedaan. Met name, ik was zelf zeg maar de krachttrekker van de coalitieonderhandeling. En ik wilde vooral een samenspel van ambtelijk. Want mensen weten al heel lang wat er speelt en wat beter kan. Politiek heb je altijd bepaalde ambities. Maar het moet wel passen in elkaar. Dus we hebben echt wel een traject met elkaar verkend. Van welke partijen staan open om het samen voor Brunsum te doen. Hè?
Ja, en wat willen we dan met z'n allen samen voor Brunsum? Nou ja, en de aanschakeling met ambtelijk, ja, is dat gewoon een heel mooi document geworden. Ja, En van daaruit werken we. Maar nou, wacht eens even. Ja. Je bent dus eigenlijk je eerste periode pas nu in het gemeentehuis actief. Ja, Je bent als gemeenteraadslid gekozen en je bent meteen wethouder geworden. Ja, ik ben van Geen commissielid. Ja, ik ben feitelijk commissielid geweest. Ja, en nu wethouder. Ja. En ja, daar hield het op. Nou ja, wethouder zijn, dat is nou niet direct een luxe baantje. Hè? Ik bedoel, het is geen van 9 tot 5 job. Het is, je doet het nooit goed voor iedereen. Je wordt heen en weer geslingerd. Dat is niet niks. Ja, ik kan me dat voorstellen dat mensen dat zeggen, hè? Maar voor de klas staan is ook niet niks. En ik denk dat de uitdagingen als docent en ook onderwijs en schoolbesturen, hun uitdagingen zijn enorm in hun gebouw. In de gemeente Brunsum zijn de uitdagingen zeker voor alle burgers ook enorm. Maar ja, in de kern denk ik van zoveel verschilt het niet in de dynamiek. Omdat je als docent ook niet een 9 tot 5 baan hebt. Dit is ook geen 9 tot 5 baan. Ja. En ik haal er heel veel energie uit om in gesprek te zijn met burgers. Nou ja, dat heb je met leerlingen ook, dat je die energie ophaalt. Ook dan heb je een team. Nu hebben wij ook een team als college. Ja, dus het voelt vrijwel gelijk, maar de setting is anders. Ja. En als je er eenmaal in zit, waarschijnlijk in het circus, zeg ik even heel erg oneerbiedig. Want het is natuurlijk ook nog wel eens een dingetje. Het is zelfs wel landelijk nieuws geweest dat de gemeenteraad van Brunsum nog niet direct altijd even gezellig is. Hoe is het nu? Ja, vandaar ooit die aanloop van die coalitieonderhandelingen. Als je het dan voor burgers beter wil doen, dan moet je er aan de voorkant echt op investeren. Dat hebben we gedaan. Ik moet echt zeggen, het samenspel ambtelijk college, maar ook met de politiek verloopt goed. Ja, en natuurlijk, het zou ook niet goed zijn als politiek niet een keer zou schuren over inhoud of standpunten of wat burgers denken. Dus ja, het is gewoon relatief rustig. En dat is goed. Okay. Ook voor burgers om daar vertrouwen uit te halen. Dus de Brunsumse gemeentepolitiek komt in aanloop naar de volgende gemeenteraadsverkiezingen volgend jaar alweer. Komt wel een beetje een rustiger vaarwater. Ja, ik vind van wel. Al zijn de uitdagingen enorm. We hebben dinsdagavond 3 grote majeure stukken aangenomen. In de zin van, waar willen we nou in 2050 staan met de gemeente Brunsum? Nou, we hebben 2 grote projecten lopen in de wijken Noord en Oost. Om vooral in gesprek te zijn met die burger. Hoe gaat het met u? Te verkennen wat kan niet. Pilots draaien om te kijken van, zijn dit nou goede dingen en niet? En zelf treed ik de herrijking van het sociaal domein. Unaniem hebben ze het aangenomen, want ik ben er echt super trots op. Niet alleen ikzelf, maar ook natuurlijk met mijn ambtelijk apparaat. En dat gaat er eigenlijk over, wat halen we op uit Noord en Oost. Hè? En hoe krijgen we dan die transitie op participatie, op WMO, op jeugd, zover dat we inderdaad in 2050 daar staan waar we willen staan. Ja. De grote uitdagingen. Ja. Even naar iets heel anders. Muziek. Ja. We vroegen ook jou naar een muziekstuk, een song, waar je sterke herinneringen aan hebt. En daar kwam je wel met een verrassende keuze. Leef van André Hazes junior. Waarom? Ja, ik heb niet zeg maar 1 artiest die ik het hart nadraag. Maar ja, dit muzieknummer dat brengt mij terug in de tijd dat ik met mijn voeten in de klei in vluchtelingenkampen stond. Oh. Ik ben al vele jaren vrijwilliger voor Because We Carry. Heb het mogen genoegen, en dan moet je zeggen genoegen tussen aanhalingstekens gehad, om echt daar met je voeten in de klei in vluchtelingenkampen te staan. En van dichtbij mee te krijgen hoe moeders en kinderen in vluchtelingenkampen leven. Je ziet ze ook aankomen. Dat is echt een gevoel, onbeschrijfelijk. Nu nog steeds, ik merk het even. Dat zijn beelden die neem je mee. Die gaan ook nooit meer uit je geheugen weg. En die doen iets met je fundamenten als mens. En we waren 2 vluchtelingenkampen. 1 is Moria. Ik heb daar ooit eens iets over gezegd in de zin, dat was de hel op aarde. Echt. Hoeveel menselijk potentieel daar verloren is gegaan, dat is gewoon enorm verdrietig. In het andere kamp werden mensen opgevangen die dusdanig getraumatiseerd waren, die in de setting van Moria niet konden leven.
Ja, en dan hadden we af en toe van die avonden waarop dan moeders bij elkaar konden komen om eens even te ontladen, even een uur met of zonder kinderen erbij. Dat was eigenlijk zeg maar nooit het issuepunt. En dan draaiden we vanuit alle culturen zeg maar onze nummers. En zij ook. Ja, en vanuit Nederland draaiden we dan dit nummer. En het was zo magisch, maar ook zo bijzonder gewoon. Hè? Ondanks dat je elkaars taal niet spreekt, verbind je elkaar. Hè? Het mooie is dat je dan toch op een gegeven moment zinnen kunt meezingen. Ja, en dit nummer deed altijd iets met iedereen. Dus ja, zodoende. We gaan eens even luisteren. Ja. Leef, André Hazes junior. Hij, zij, leef. Alsof het je laatste dag is, leef. Alsof de morgen niet bestaat, leef. Alsof het nooit echt af is, leef. Pak alles wat je kan en ga. Pak alles wat je kan. Verenice, iets wat je als politicus, bestuurder, maar ook als onderwijsmens heel erg bezig moet houden. Dat is de laaggeletterdheid en de klas van de week ook voor mij een nieuwe term, laaggecijferdheid. Ja, klopt. Die zeker in Parkstad, dus in Brunsum zal dat ook zijn, dat dat toch nog wel heel ernstig is. Ja, zeker. Het laatste wat je wil hè, is dat mensen gewoon het niet zouden kunnen. Maar ook hoe dat mensen beperkt. Hè? Ja, zeker. Echt enorm. En je hebt het vaak als buitenstaander niet direct door. Hè? Ook niet vanuit gemeentes of settings of scholen dat mogelijk ouders laaggeletterd zijn. Het beperkt mensen enorm. Hè? Neem bijvoorbeeld, je gaat naar de winkel toe. En je kunt niet eens het etiket achter op de pastasaus lezen. Om bijvoorbeeld te kijken of daar iets in zit wat je niet zou kunnen hebben. Als je daarover gaat nadenken. Ja, dan valt je pas op hè, hoe beperkt het leven van deze mensen gewoon is en wordt. Je vereenzaamt er ook door. Ja. Hoe lossen we dat op? Bijvoorbeeld in Brunsum, maar ik neem aan dat je ook daar Parkstad breed naar kijkt. Dat je ook wel met een scheef oog naar het nationaal programma Heerle Noord kijkt en zo. We zitten wat dat betreft natuurlijk allemaal in hetzelfde schuitje. Ja, hier in Parkstad zitten we inderdaad in hetzelfde schuitje. Heerle Noord loopt al wat vooruit. Hè. Wij gaan met onze programma's eigenlijk eenzelfde soort lijn lopen. Ja, wat je wilt is voor de mensen die het nu hebben, hè, dat je ze zo goed mogelijk kunt opvangen, begeleiden, voorzien van, nou, daar kunt u geholpen worden. Of zo zou je het kunnen aanpakken. Wat wij vooral nu met onderwijsbeleid gaan doen, is dat we echt van onderop insteken. Dus we hebben echt programma's draaien op dyslexie. We gaan ook op dyscalculie programma's draaien. Dat is echt dus zeg maar voor die rekenbeperking die je dan hebt. En vooral investeren in dat onderwijs voor een kind, zodat dat veerkrachtiger kan worden. En de essentie voor ons dan echt vanuit Brunsum is, we moeten dat kind gaan horen, we moeten dat kind gaan zien. Hè? Het is niet zeg maar geen mens, het is een mens en dit mens is onze toekomst voor Brunsum. Dus we proberen ze echt zo goed mogelijk te helpen, ook in dadelijk hun talentontwikkeling. De ruimte aan te geven. We nemen bijvoorbeeld het skatepark wat is aangenomen, wat ontwikkeld gaat worden. Ja, we willen ze vooral het gevoel geven, we horen, we zien jullie en we gaan er voor jullie zijn en jullie meenemen. Ja. En in hoeverre kan Parkstad daar een rol in spelen als instituut? Omdat het natuurlijk zo'n Parkstad-probleem is. Ja, er wordt ook over regionaal, wordt echt enorm goed samengewerkt. Daar kan ik echt niks van zeggen. Er worden op allerlei onderwerpen, ook op laaggeletterdheid, worden grote stukken geschreven in de zin van, goh, hier staan we, hier willen we naartoe, regionaal. Ja, en dan is het altijd de zaak om dan toch weer even lokaal te kijken van, hoe zit het dan in onze wijk, hè? Hoe moeten we dat dan aanpakken? Maar je sluit daar regionaal aan waar je elkaar kunt versterken. En ook om expertise uit te wisselen. Ja, en je haalt dat meer mee naar lokaal toe. En brengt het ook weer terug regionaal natuurlijk. Verenice, laten we afsluiten met een lekker Limburgs elsje. Doe me. Heb je misschien nog een boodschap voor de mensen thuis? Nou, dan heb ik één boodschap. In Brunsum doen we het voor burgers en we doen het samen voor alle burgers. En met de burgers. Mooie. Cheers. Cheers. Angerwerk bij Moelen met Pelt. We kregen door de allereerste computer die in de NATO wordt binnengereden, is in een streek naar binnen gereden. Hey. En dat mocht geen aan, dat was zwaar beveiligd. Je zouden precies ter nerven met ons computer. En ja, dat is niet meer te vergelijken. Nee.